Ja, Jorrit, wat op voorhand een beetje als een van de hoogtepunten uit je carrière had kunnen zijn, met alles wat er aan vooraf is gegaan. Jij is toch een beetje uitgelopen op een debacle voor je. Ja, het is zuur als je na een half uur met twee keer geel eraf gaat. Twee gele kaarten, een hele snelle al na een paar minuten. Misschien een beetje makkelijk gegeven. Die tweede, ja, daar viel weinig over te discussiëren, denk ik. Ja, kijk, als je daar ook nog ziet wat voor overtreding ADO heeft gemaakt en geen ene prent ontvangt, dan krijg ik hem na een paar minuten al, vind ik te zwaar. En bij die tweede, ja. Hij kruist voor me langs, ik kan er niks doen. Het enige wat ik kunnen doen is gewoon stoppen met lopen. Maar ja, hij snijdt voor me langs, raakt me aan, gaat liggen. Ja. Ik kreeg de tweede gele kaart. Ja, wie was je boos, hoor? Op de scheidsrechter of op Jeroen Zoet? Ja, op de scheidsrechter sowieso. Ben ik nu nog steeds. Maar, Jeroen doet het natuurlijk ook niet expres. Iedereen maakt wel eens fouten. Maar het is gewoon zuur dat het dan zo uitpakt. Want hij bracht jou in de problemen. Met als consequentie na een half uur kon je naar de tribune. Ja, inderdaad. Ja, nogmaals, hoe zuur is dat? Want het was een wedstrijd met een soort lading. Wie van de vier middenvelders wordt geslachtofferd? Jij staat in de basis. Dat is toch een soort persoonlijke overwinning. Ja, zo wil ik het niet noemen. Kijk, hij heeft volgens mij ook al gezegd van ik heb hem niet gepasseerd. Hij kijkt gewoon per wedstrijd wat nodig is. En bij deze wedstrijd dacht hij mij misschien wel meer nodig te hebben. Ja, nog een beetje psychologie van de koude grond. Maar misschien te veel bewijsdrift dan in zo'n wedstrijd dat hij die kaarten pakt? Nee. Volstrekt onzin. Nee, vind ik onzin zoals je zegt. Je moet gewoon vanuit je taak blijven spelen. Ik vond dat ik redelijk in de wedstrijd zat. Alleen het is zuur dat je een half uur weer naar binnen mag. Ja. Was het wel een soort bevrijding of een soort beloning toen je hoorde dat jij in de basis stond? Omdat nogmaals er best wel lading stond op de opstelling van deze wedstrijd. Ja, natuurlijk is het altijd leuk als je zelf op het wedstrijdblad ziet. Maar voor de rest heb ik me niet veel anders bij nagedacht of nagedragen. Gewoon normaal zoals altijd. Ja, sta je hier nou toch iets relaxter omdat het uiteindelijk 1-0 voor PSV is geworden? Terwijl toen je naar de kant ging, 0-0, 10 tegen 11, ja, dan kunnen er ook andere resultaten vallen. Ja, ik ben heel opgelucht natuurlijk. De jongens hebben het echt uitstekend gedaan met een man minder. En ik ben echt blij dat we nog gewonnen hebben. En ze hebben het gewoon fantastisch gedaan. Dus een knappe prestatie. Ja, toen je vanaf de tribune toekeek, had je toen net als ik het gevoel dat het af en toe leek alsof ADO met die man meer moeite had om de oplossingen te zoeken dan jullie met die man? Ja, dus ADO creëerde volgens mij bijna niks. Niet veel in ieder geval. En ze hadden wij het vorige week ook lastig tegen het team van Utrecht. En soms blijkt wel dat tegen 10 man lastiger voetbal is dan tegen 11. Ja, een teleurgestelde voetballer hier of toch blij dat dat overheerst dat jullie de 3 punten gepakt hebben? Ja, teleurgesteld en blij. Maar nu is het toch wel blijdschap, want teamprestatie gaat boven alles en we hebben gewonnen en dat is het belangrijkste. Ja, en voor Philippe Cocu is het nou iets minder moeilijk kiezen de volgende wedstrijd in de Eredivisie, wie er op middenveld moet staan. Ja, dat klopt. Ik ben geschorst, dus mij kan ik in ieder geval niet opstellen.